gedaan. Uitstekend gevoetbald van Willem II. Svensson. En de schietkans voor Hoornkamp. Snoeihard geschoten. Knappe redding. Deze is wat gevaarlijker. Komt bij de tweede paal. Hoornkamp niet. En dan door Schouten ingeschoten. En Sven Braken en de paal zorgen ervoor dat die bal er niet in gaat. Lathouwers. Berden. Ja, dat is een goede goal van VVV. Van Sven Braken. Recht. Berden hem uitstekend klaar met het hoofd. Voor de overigens zeer vrijstaande Sven Braken. Hier de eerste doelman is. Voor de kruis boven Lamproen. Hoornkamp weggestuurd. Lastige hoek. Hoornkamp, maar die schiet er binnen. Ook de andere spits nu treft zeker. Het is heel zuiver en hard genoeg geschoten door Jis Hoornkamp. Oosting draait in. Vrije kopkans voor Woudenberg. En bij de tweede paal is daar Jis Hoornkamp. Zijn tweede. En Willem II op voorsprong. Hoornkamp reageert alert als die bal via Jansen daar bij de tweede paal valt. Ketting van de bal gelopen door Kabangu. Die vervolgens wordt vastgehouden, maar op de been blijft de bal bij Svensson. De vlag omhoog voor buitenspel van Svensson. Ik vraag het me af. Svensson krijgt nu pas te horen dat het doelpunt niet doorgaat. Het was de hattrick van Hoornkamp geweest. Ja, wat ik al zei, ik vraag het me af. Als je de maailijnen volgt op het veld, dan is dit zeer twijfelachtig. Willem II wint weer nu van VVV met 2-1. In een wedstrijd die niet overliep van de kansen. Dat doet het wel vaker niet bij wedstrijden van deze twee ploegen.